welkom terug. Tijd voor het weekoverzicht dus. De renovatie van de Zeelandbrug blijkt veel te duur en Zeeuwse studenten gaan liever schaatsen dan staken. Dat en meer in ons weekoverzicht. Niet meer van deze tijd, zo wordt de grote rotonde in Zierikzee genoemd. Het is er ontzettend druk en vooral fietsers voelen zich er onveilig. Maar dat gaat veranderen. De gemeente investeert samen met het waterschap, de provincie en Rijkswaterstaat 50 miljoen euro in het veiliger maken van 3 knelpunten op de N59. Zomers is het hier op de grote rotonde van Zierikzee, zoals ze het hier noemen op Schouwen-Duiveland, hartstikke druk. Het verkeer hier achter mij komt namelijk van het hele eiland. Van Bruinisse, de Zeelandbrug, midden op het eiland, maar ook Renesse, Haamstede. Maar ook fietsers en voetgangers komen samen op deze rotonde. Om de verkeersdruk te ontlasten gaan ze nu fietstunneltjes bouwen. Kosten zo'n 50 miljoen euro. Nou, het is nodig omdat een aantal delen heel erg druk zijn. De veiligheid is in het geding. En ja, dus voor de doorstroming en de veiligheid nu is het nodig dat het aangepakt wordt. Fietsers zijn blij dat er eindelijk nu iets gebeurt. Want de rotonde is al jaren onveilig voor voetgangers en dus ook voor fietsers. Ja, als het zomers vooral druk is, dan is het best wel gevaarlijk, vind ik. Het is alleen wel een beetje heel gevaarlijk. Zeker als het 's avonds is, moet je heel goed oppassen of je er wel langs kan fietsen of niet. Ja. En ik let hier ook altijd extra goed op en liefst fiets ik hier niet langs. Omdat ik wel echt zeker wil weten of mensen me zien of niet, want anders ben je hier zo aangereden. In totaal wordt er zo'n 50 miljoen euro uitgegeven om de veiligheid rondom de weg te verbeteren. Zeker veel geld, dat klopt. Maar de N59 is een weg waar niet heel veel in is geïnvesteerd. We zien dat het eigenlijk oude infrastructuur is die niet meer voldoet aan de huidige tijd. Kun je zien op deze oude foto uit 1963. De rotonde is al meer dan 60 jaar oud en is sinds de oplevering eigenlijk niet meer veranderd. Nu komen er 2 rotondes bij en fietstunneltjes, zodat fietsers en voetgangers de N59 veilig onderdoor kunnen kruisen. Via dit kruispunt kun je Zierikzee, Plan West en andere wijken goed bereiken. Maar omdat de woonwijken uitbreiden, wordt het hier steeds drukker. Daarom moet er hier achter mij een grote rotonde komen. Maar ook deze wijken krijgen straks een extra verbinding met de N59. Namelijk op deze plek komt de rotonde, zodat je makkelijker ook via deze kant Zierikzee in en uit kan. De Fietsersbond is blij dat er zoveel geld wordt uitgetrokken. En ook bewoners zijn blij met deze mega-investering in de wegen. Als het voor de veiligheid is het in ieder geval oké, vind ik. Dus, Ja, ik vind dat een heel goed idee eigenlijk. Alles voor de veiligheid zou ik zeggen. Ja. Want ik zie hier soms wel eens kleine kindjes oversteken en dan ben ik ook wel extra alert van ho, mag dat maar goed gaan. De fietstunnels moeten naast meer veiligheid voor fietsers er ook voor zorgen dat het verkeer beter door zal stromen. Toch ligt er ook nog altijd een wens op tafel voor het aanleggen van een rondweg rond Zierikzee. Maar daar is de wethouder duidelijk over. Nou ja, ook dat is onderzocht in het verleden. Aan de zuidkant is het niet mogelijk, daar liggen hele grote natuurwaarden natuurlijk. En daarnaast is het zo, als je aan de noordelijke kant dat zou doen, dan zijn de kosten ook gigantisch. Dan moet je wel denken aan een factor 6. Maar ook moet je dan deze N59 alsnog aanpakken. Want anders blijft ofwel het verkeer er doorheen rijden en bovendien blijven de onveilige situaties dan ook. Over 3 jaar gaat de schop de grond in en zullen de eerste aanpassingen zichtbaar worden. Dorpsraden in de buurt van de Deltaweg hopen vurig dat de fietstunnel onder de kruising tussen Goes en Seer Hendrikskinderen dat die kan blijven. Volgens de vernieuwingsplannen van de provincie zou die tunnel verdwijnen bij de aanpak van de Deltaweg. De Deltaweg tussen Goes en Seer Hendrikskinderen. Fietsers steken hier over, maar dat is best risicovol. Redelijk, ja. Ja? Kijken mensen niet goed uit of wat? Ja, en het is sowieso best een grote weg, dus best gevaarlijk, ja. Gelukkig is er ook een tunnel, maar die verdwijnt in de plannen van de provincie. Heb ik een probleem, moet ik om gaan rijden of via de weg wat gevaarlijk is, dus ik wil het liever niet. Ook de dorpsraden van de dorpen in de buurt begrijpen niets van het provinciale plan. De hele doelstelling van de vernieuwing van de Deltaweg is betere doorstroming, maar ook verhoging van de veiligheid. En dan ga je 4 conflict situaties, hoe heet het dan, creëren waar fietsers in contact kunnen komen met automobilisten. Nou, dat moet je niet willen. Dat is eigenlijk van de gekken. Als je zegt dat de tunnel die er nu ligt, die heel veel gebruikt wordt, dat ziet u ook wel wat dat betreft, als die dan plotseling gewoon gestopt, weggehaald wordt en we gaan terug naar de tijd van 40 jaar terug. Ik werk toevallig in het onderwijs, dus ik heb er dagelijks mee te maken. Heel veel kinderen die gaan hier via die tunnel de zak in.
Dus ja, het is van levensbelang dat hij blijft. De kinderen zijn natuurlijk druk, vaak snel afgeleid. We zijn afgeleid, dus ja, dan weet je wat er gebeurt. Hè. Ongelukken kun je op wachten. En vrijdag nam Provinciale Staten een motie aan die bepaalt dat onderzocht moet worden of er alsnog fietstunnels aangelegd kunnen worden onder de vernieuwde Deltaweg. De provincie heeft het contract opgezegd met de aannemer die de Zeelandbrug zou gaan renoveren. De renovatie zou ruim 20% duurder uit gaan pakken dan afgesproken. En dat is te fors, volgens het provinciebestuur. De monumentale brug is hoognodig toe aan een opknapbeurt. Zo is het beweegbare deel aan het einde van zijn levensduur. Het is niet de eerste keer dat er problemen zijn rondom de renovatie. Want eerst kon er geen aannemer worden gevonden die de klus wilde klaren. De provincie hoopt erop dat de renovatie toch, zoals gepland, volgend najaar kan starten. Bij Krabbedijken komt volgend jaar een nieuwe opvanglocatie voor 150 Oekraïners en 29 statushouders. Dat heeft de gemeente Rijmerswaal besloten. Hier moet die komen, aan de Schapendijk, ten westen van Krabbedijken. Omwonenden zijn deze week ingelicht. Nou, niemand is enthousiast. Laten we daar heel helder over zijn. Ja, ik ben van mening dat als we dit proces goed gaan begeleiden vanuit de gemeente, zoals we dat ook gedaan hebben in Ierseke, dat wij alle zorgen van de omwonenden weg zouden moeten kunnen nemen. En dat ze het misschien in de toekomst wel zien als een stukje aanwinst. In Ierseke kwam eerder een soort gelijke opvang. Daar is de buurt tevreden, zoals deze meneer vertelt. Nou, dan ga je prima. Die mensen, ja, het is jammer als ze niet een beetje Nederlands kunnen, maar ja, voor de rest gaat het eigenlijk goed. En dat hoopt de gemeente ook voor de nieuwe opvang bij Krabbedijken, die in september open moet gaan. Op de Dam in Amsterdam demonstreerden studenten tegen de bezuinigingen op het hoger onderwijs. Maar Zeeuwse studenten die hadden andere dingen te doen. Zo lag er een schaatsbaan in de aula van de HZ. De ijsbaan lag er vooral om internationale studenten kennis te laten maken met een Nederlandse traditie, inclusief oliebollen. Hoe gaat het schaatsen? Ja, het is net wat anders dan echt ijs natuurlijk. Maar als je je creativiteit gebruikt, dan kom je er wel. En vandaag zijn er ook demonstraties in het land voor meer geld naar het hoger onderwijs. Maar jullie schaatsen liever? Daar houden we niet erg mee bezig, maar ja, het schaatsen is leuk. Veel ijspret dus, maar ondertussen demonstreerden weinig Zeeuwen mee in Amsterdam. Ik heb het idee dat de studenten hier niet zo heel veel mee bezig zijn. In ieder geval in mijn kringen, wat ik ervan hoor, niet. Ik hoop dat daar ooit nog verandering in komt, want het is wel belangrijk, vind ik. En dus ook de HZ moet miljoenen gaan bezuinigen. Je zou denken, dan moeten studenten ook in het verweer komen. Daar vinden ze wat van. Dat zou je denken, ja. Ik in ieder geval wel. En ik ken ook wel studenten die er zeker wat van vinden. Maar die stap zetten naar demonstratie, dat is nog net iets wat niet veel mensen hier nemen, denk ik. De provincie is het niet eens met de woningbouwplannen vanuit Den Haag. Eerder bleek dat het Rijk geen nieuwe woningbouwlocaties in gedachten had voor Zeeland. Maar de Zeeuwse overheden die komen nu met een tegenbod. Ze willen 75.000 nieuwe huizen en dat dan voor 2050. Die woningbouwwens van 75.000 extra woningen is een reactie op de toekomstplannen van het Rijk. De zogeheten Nota Ruimte, waarin wordt beschreven hoe Nederland en ook Zeeland er in 2050 uit moet komen te zien. En we zien nu in die Nota Ruimte dat die beduidend minder ambitieus is dan dat wij zijn. En vandaar dat wij een reactie hebben gegeven. Maar is het ook haalbaar? Want in 2024 bouwde Zeeland een kleine 2000 woningen. En wie goed is in rekenen en voorzichtig vooruitkijkt, kan al een conclusie trekken. Op die manier gaat Zeeland de 75.000 woningen niet halen. Een ambitie is pas een ambitie als het ook een opgave is die lastig is. En in die zin denk ik, ja weet je, het is veel. Tegelijkertijd denk ik dat die niet irrealistisch is. En de grote vraag is natuurlijk, waar moeten die huizen dan terechtkomen? Liever niet op landbouwgrond, is daarop het antwoord. In diezelfde reactie aan het Rijk staat namelijk dat landbouwgrond behouden moet worden. Maar waar dan wel? En laten we ook eerlijk zijn, misschien moeten we ook eens een keer nadenken over wat meer in de hoogte bouwen dan alleen maar gelijkvloers. Het demissionaire kabinet wees eerder al 9 locaties aan in Terneuzen, Middelburg, Vlissingen en Goes. Maar dat bleken allemaal locaties waar al wordt gebouwd.
In de toekomstvisie van het Rijk werd ook gehind op nieuwe kazernes voor Zeeland. Dat is een gevoelig puntje hier, gezien de debakel met de marinierskazerne. Maar de Zeeuwse overheden zeggen dat ze met een open mind naar deze plannen gaan kijken. 2 mannen uit Vlissingen zijn tot 5 en 7 jaar cel veroordeeld voor poging tot doodslag. De 2 waren in de zomer van 2024 betrokken bij een schietpartij in de Van Dishoekstraat in Vlissingen, waarbij zeker 7 keer over en weer is geschoten en een vrouw raakte daarbij gewond. De schietpartij vond plaats tijdens een kinderfeestje. 2 andere betrokkenen zijn veroordeeld tot 4,5 maand en 8 maanden cel. Voetbalclub Hoek hoopt na dit voetbalseizoen te starten met de bouw van een nieuwe sportaccommodatie. Het huidige onderkomen is flink verouderd en volgens de club versleten. De promotie van Hoek van de 3e naar de 2e divisie heeft de vernieuwingsplannen versneld. De nieuwe accommodatie moet tegenover de huidige tribune komen, waar nu nog het trainingsveld van de club ligt. De kustmarathon komt voor de volgende editie met een speciaal platform waar deelnemers hun startbewijzen kunnen doorverkopen. De afgelopen jaren zijn meerdere mensen opgelicht. Ze dachten dan bijvoorbeeld via Marktplaats een startnummer te kopen, maar die nummers bleken dan later niet te bestaan. Met een eigen verkoopplatform wil de kustmarathon dat voorkomen. Tijdens de jaarwisseling opent de inschrijving voor de kustmarathon en de wandelmarathon, die komend jaar in het weekend van 3 en 4 oktober plaatsvinden. Even de grens over om goedkoop te tanken. Wie doet het niet in Zeeland? Maar er zit een keerzijde aan dat grensverkeer. De wegen in Vlaanderen slijten sneller. En de gemeente Zelzaten wil daar nu wat aan doen. Als je naar de kentekens kijkt, denk je dat je nog in Nederland bent. Maar in Zelzaten is het hier de dagelijkse realiteit. De Nederlanders komen hier massaal tanken omdat het hier simpelweg goedkoper is. Maar het wordt misschien een stukje duurder. Het gemeentebestuur van Zelzaten wil namelijk de belasting een stukje verhogen. Door het tanktoerisme slijt het asfalt namelijk sneller. En daar moeten de pomphouders aan meebetalen. En daardoor wordt de prijs aan de pomp waarschijnlijk ook wat hoger. Ja, dat vind ik eigenlijk een beetje raar eigenlijk. Moeten wij dan straks als al die Belgen naar het strand komen bij ons ook gaan betalen of zo? Of, ja, een beetje raar vind ik het. Ja, dat is wel niet leuk natuurlijk. Maar ja, dat is jammer hè. Maar als het moet, dan moet het zo. Ja, ik snap het eigenlijk ook wel. Ja, ik heb me er niet echt zo in verdiept of zo hoor. Ik heb er verder geen verstand van, maar ik heb het altijd al gedaan sinds dat ik mijn rijbewijs heb. En ik woon hier toch op de grens, dus ja, waarom niet? Ja, het is jammer, maar ja. De belastingverhoging moet de gemeente Zelzaten €20.000 opleveren. En die duurdere prijs aan de pomp, daar maken de automobilisten zich weinig zorgen over. Ik vind het niet erg. Nee. Ik vind dat helemaal echt geen probleem hoor. Nee, helemaal niet. Iedereen heeft recht hier om te komen tanken, waarom niet? We zijn buurlanden. Zo weer, het is nog steeds goedkoper denk ik, dus het zal wel. In Aalst, Baarle-Hertog en Gent is op dit moment al een extra belasting voor tankstations waar veel Nederlanders komen. Ruim 65.000 Zeeuwen hebben dit najaar een coronavaccinatie laten zetten. Dat is ongeveer net zoveel als vorig jaar. De afgelopen 3 maanden kon op 17 plekken in Zeeland een coronaprik gehaald worden. Bijna 2% van de prikken is bij mensen thuis gezet, omdat die niet naar een priklocatie konden komen. Ondernemers zelf betrekken bij maatregelen om de stikstofuitstoot terug te dringen. Dat is de kern van het stikstofbeleid dat Provinciale Staten van Zeeland gisteren hebben goedgekeurd. Maar voor veel ondernemers blijft het nog een lastig en vooral abstract verhaal. Deze melkveehouderij staat in Aagtenkerke. De eigenaar is door de provincie gevraagd mee te denken over stikstofmaatregelen. Maar wat zou hij kunnen doen? Dat weet ik niet. En volgens mij zijn er nog heel veel die het niet precies weten. De provincie wil dat ondernemers, zoals boeren, zelf met oplossingen komen. Vrijwillig als het kan, maar niet vrijblijvend, noemen ze dat in het provinciehuis. Vrijwillig, maar niet vrijblijvend. Dus we gaan in gesprek, we gaan met de ondernemers in gesprek, met de recreatieondernemers, met de boer, met iedereen in gesprek om te kijken op welke manier we het aan de kooktafel kunnen realiseren. En als het uiteindelijk niet zou lukken, dan moeten we met elkaar in gesprek op welke manier het wel kan. De provincie doet er alles aan om ondernemers goed voor te lichten over het stikstofbeleid. Zo zijn er filmpjes op internet. Er is deze strip gemaakt, Zeeland en het stikstofmonster. Maar het is uiteindelijk de bedoeling dat ondernemers zelf met ideeën komen. Maar zijn die er ook, die ideeën? Ik vind het moeilijk om te zeggen wat ik eraan kan doen of wat het voor ons gaat betekenen. Ja, maar dat is wel het idee, hè? U moet zeg maar met ideeën komen en dan kijkt de provincie of ze daar wat mee kunnen. Ja, precies. Het is een soort open uitnodiging om samen in gesprek te gaan.
En op zich heb ik met collega's er ook al over gesproken. Ik heb zelfs de provincie er ook al over gebeld. En op zich, dat gesprek wil ik best wel aangaan. Maar ja, ik denk wel dat we eerst met elkaar moeten weten wat er gaande is en wat het resultaat is wat we willen bereiken. De visser heeft zo'n 200 koeien en die stoten allemaal stikstof uit. Het bedrijf ligt hemelsbreed ongeveer 3 kilometer van natuurgebied De Manteling. Het inkrimpen van de veestapel zou een oplossing kunnen zijn. Deze koeien produceren geen stikstof, maar het zou wel een hele simpele oplossing zijn als je aan een melkveehouder vraagt om zijn echte koeien weg te doen. In mijn bedrijfsvoering is dat iets wat ik erg lastig vind om koeien weg te doen. Ik heb ook een camping. Ik zou campingplaatsen kunnen schrappen. Ik vind dat allemaal heel rigoureuze zaken. Ik zoek het zelf liever in iets wat in mijn management kan helpen. Ondernemers met vragen of goede ideeën kunnen contact opnemen met de provincie. De gemeente Goes wil de Grote of Maria Magdalena-kerk in het centrum kopen. De huidige eigenaar, de protestantse kerkgemeente, kan de kosten van het monument niet meer opbrengen. En is bereid het pand te verkopen voor het symbolische bedrag van €571. Dat is €1 voor ieder jaar dat de kerk bestaat. De gemeente denkt erover er een multifunctioneel centrum van te maken. Met vergaderingen, culturele activiteiten en ook flexibele werkplekken. Wel kost renovatie en onderhoud daarna zo'n €250.000 per jaar. En daar moet de gemeenteraad nog haar toestemming voor geven. En tot zover het weekoverzicht. Zometeen weer het nieuws van deze zaterdag. Dus dan is de cirkel weer rond. Nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.